Vandaag zijn we in Wijnandsgrade. Tot 1982 was dit een zelfstandige gemeente. Maar door diverse herindelingen is dit onderdeel geworden van de grote gemeente Beekdalen. En de naam Wijnandsgrade, dat zou zomaar kunnen komen van een ridder Wijnand met het woordje rade. En rade, dat staat voor ontginning. Wie Wijnandsgrade zegt, denkt op de eerste plaats aan kasteel Wijnandsgrade. Het oudste deel van dit kasteel is gebouwd rond 1554 en de nieuwbouw dateert van na 1700. En boven de toegangspoort zien we familiewapen van de adellijke familie van den Bongaert. Ik zit hier in de keuken van het oudste gedeelte van kasteel Wijnandsgrade. Dit is het gebouw waar de ridderzaal ingevestigd is. En dit is gebouwd rond 1554. De voorloper van het kasteel van Wijnandsgrade was een slottoren. Die is gebouwd in de 12e eeuw ongeveer. En die slottoren was gebouwd op een motte. Dat is een aardeheuvel die door mensenhanden is aangelegd dus. En die aardeheuvel, die motte, is omgeven door de slotgracht. De Sint-Stefanuskerk van Wijnandsgrade is gebouwd rond 1750. De kerktoren, die is niet zo oud. De oude kerktoren is namelijk in februari 1943 verwoest door een verdwaalde Britse vliegtuigbom. En na de oorlog is de kerktoren herbouwd. De Isidoruskapel in Zwier is gebouwd in het jaar 2000. De kapel is gewijd aan de Spaanse heilige Isidorus van Madrid. En dat is de beschermheilige van de boeren en de tuinders. Het gehucht Zwier is al heel oud. De eerste vermelding dateert van het jaar 1316, maar in Zwier zijn ook oudere restanten van een Romeinse villa opgegraven. De oude Bongaert is een van de oude middeleeuwse boerderijen hier in Zwier. Onlangs hadden we in Assen het grote Nederlandse motorsport-event, de DT van Assen. Maar ook hier werden motorraces gereden. Hier tussen Wijnandsgrade en Zwier op het Allee-circuit. En dat was tussen 1972 en 1980. In totaal vonden hier 11 wegraces plaats. En er kwamen wel 10.000 bezoekers op af. Maar helaas, na enkele dodelijke ongelukken, werd het racen hier gestopt.